Een hele waslijst, want ik ben ook depressief. Ik ben suïcidaal. Ben je nog steeds suïcidaal? Nee, ik heb geen gedachtes meer, maar het zit er wel. In de zin van, ze gebruiken het als ding, maar ik voel me niet meer zo. Hallo, jij kijkt naar een nieuwe podcast. We dachten eigenlijk om wat makkelijker content te maken en wat content wat meer de diepte ingaat. Dus met goede gesprekken met mensen, et cetera. In plaats van alleen dat kinderengezeik van Vince en van Aaron en van Bryson. Dus, ik dacht, een nieuw programma, een gesprek met. En mijn allereerste gast is niemand minder dan Vink. Nou, daar gaan we. Ga eens even lekker liggen, jongen. Hoe voelt het voor je nou op strand? Kijk, dit is dus het bewijs dat ik in ieder geval één keer op strand heb gelegen. Ja, het staat op internet, het bewijs. Ja. Hey, voordat wij de diepte ingaan, ja, hoe diep wil je? Dat maakt mij niet uit. Je weet genoeg. Oké, voor de diepte ingaan wil ik eigenlijk misschien wat vertellen tegen onze kijkers, onze nieuwe kijkers en onze oude kijkers. Ja. Even gewoon de vraag van wat is podcast nou in godsnaam? Zal ik dit gewoon beantwoorden? Ja, beantwoord jij het. Kijk, jij bent nu zenderbaas, toch? Nu? Ja, voorheen was ik het ook een beetje, maar nu ben jij toch in je eentje. Ja, nou, Vink en ik zijn jaren geleden het kanaal Podcast begonnen. Als jij een nieuwe kijker bent van YouTube, dan adviseer ik jou om ook eens een keer op Facebook te kijken naar filmpjes van 3 jaar geleden, want daar is het begonnen. Er is inderdaad een hele legacy vooraf gegaan. Ja, en eigenlijk worden de filmpjes nooit meer zo goed als ze toen waren. Ja, het is gewoon zo. Ja, ik weet niet. Je hebt een aantal talenten lopen. Dat is het. Ja, nou ja, in ieder geval, we zijn jaren geleden begonnen. Eigenlijk om de boel hier op te schudden. Om RTW Katwijk een hak te zetten. De Oranje Vereniging een beetje voor lul te zetten. Eigenlijk alles wat in Katwijk gewoon al heel normaal was. Dat wilden we eigenlijk een beetje doen opschudden. Eigenlijk de gevestigde orde een beetje. Omdat die nooit een trap kregen, om het zo te zeggen. Niet dat we per se trappen wilden uitdelen. Maar gewoon meer van, jij bent degene die daar ook zit. Dus jij moet naar de kloten. Nou. Ja, maar zeg maar van een beetje op die manier. Van jij bent degene die nu het onderwerp is, om het zo te zeggen. En ja, precies. En het heeft allemaal te maken met de gevestigde orde. Ja, met ons team toen hebben wij besloten dat wij zouden gaan werken tot aan de gemeenteraadsverkiezingen van 2018. We wilden eigenlijk, ja, zorgen dat de jongeren naar de stembus zouden gaan, et cetera. Ja, en dan is het verkiezingen geweest van 2018 en dan val je in een gat. En vooral jij. Ja, ik viel best in een gat. Oeh. Dat was lachen. Ja, depressief en zo. Ja, kijk, daar heb ik natuurlijk ervaring mee. Maar daar komen we straks wel op. Straks gaan we er diep in. Maar ja, dan denk je, wat moeten we dan nu? Nou, toen hebben we eigenlijk een keuze gemaakt om het kanaal over te zetten naar YouTube, waar jongere mensen zitten, naar Instagram, waar jongere mensen zitten. En eigenlijk heel organisch is ontstaan dat Podcast gewoon echt wel een jongerenkanaal is geworden voor de jongeren van nu. Voor de jongeren die nu op de middelbare school zitten op MBO. En dan kunnen we werken naar de nieuwe verkiezingen van 2022, als zij mogen stemmen. En daarom ben jij er ook uit nu. Dat is inderdaad waar. Zeg maar, de grootste reden is om de nieuwe lichting de kans te geven, zodat mensen, want ik was de laatste referentie naar het oude. Dus heb ik mijn plek vrijgegeven aan de nieuwelingen die kwamen, zodat niemand meer kon zeggen van ja, ik vind Vink grappiger, want dat is net als de oude. Zeg maar van dat het oude eigenlijk niet helemaal weg is, maar gewoon dat het niet in de picture is, zodat zij met een schone lijn konden beginnen. Ja, precies. Dus voor alle mensen die ons al jaren volgen, stop met zeuren over dat Podcast niet meer Podcast is en dat het allemaal nu voor jongeren en kinderen is. Ja, het is zo eenmaal. We hebben een nieuwe keuze, een nieuwe pad, nieuwe jongeren, nieuwe lichting, nieuwe dingen. En misschien worden ze ook wel kritisch op een gegeven moment. En laat het hopen inderdaad. En geef hun de kans. En voor alle jongeren die nu kijken, kijk ook eens een keer naar de oude podcast. Toen Vink nog echt de shining star was. Ja, ik moet eerlijk toegeven, ik mis het praktisch dagelijks. Oeh, nou ja, misschien wil je ooit terugkomen. Ja, nou ja, dat was even mijn intro, een heel lang intro. Ja, maar je maakt je dingen duidelijk, dat ten zeerste. Ja, en daarom upload ik deze ook op Facebook. Hey Vink, ik vraag aan iedereen of zij een locatie willen kiezen. En jij haat strand. En jij als mijn eerste gast kiest het strand als locatie om geïnterviewd te worden. Want het locatie bepaalt ook het onderwerp, of althans het begin van het onderwerp. Waarom de fuck zit op strand? Mijn allereerste item van Podcast werd geschoten op strand. Dat was, en nu ga ik jou aankijken, want ik heb niks met hun te maken. Leuk. Dat is met, laat ik me ook een stukje draaien. Gaat dat een beetje?
Een beetje. Ik moet echt oppassen dat het ding niet doorzakt. Maar die paal die stond hier verderop en dat was ons allereerste item. Want ik weet nog, jij moest daar filmen voor de organisatie. En toen hadden wij net een paar weken van tevoren podcast verzonnen. Om het zo te zeggen. Althans, jij had het verzonnen, maar we hadden het gezamenlijk besloten wat we gingen doen. En het was van, ah joh, dat kan wel. En toen hebben we vervolgens echt... Ja, ik weet niet, stampij gemaakt tot en met. En dat was wel lachen. Ja, was wel de eerste video was dus hier op strand gemaakt. Maar waarom dan het eerste item van podcast? Is dat het diepste waar je over kan praten? Nou, niet echt het diepste waar ik over kan praten. Maar jij zei van, ik wil dingen ook over podcast hebben. En toen dacht ik meteen van, ja, laten we dan naar de locatie gaan waar mijn eerste item is gegaan. Maar als het niet over podcast zou gaan, welke locatie had je dan gekozen? Weet ik niet. Het is een hele moeilijke vraag, hoor. Ik heb er wel over een paar getwijfeld, maar ik weet zelf echt niet welke... Nou, ik weet, je bent 12 keer verhuisd, dus je hebt heel veel locaties in je leven. Heeft dat jou gemaakt dat wie je bent, dat je zo vaak van plek verwisseld bent? Daar heb ik zelf nooit zo over nagedacht, maar ergens wel. Het hele makkelijke, dat had ik altijd al, maar... Weten, zeg maar, ergens weten dat je weer gaat verhuizen. Dus je spullen op een andere manier uitpakken en zo. En je een beetje je attitude daarop aanpassen wel. Ik ben maar één keer van Noordwijk naar Katwijk verhuisd. Dus binnen Katwijk ben je elke keer verhuisd? Ja, dat is zeker waar. 12 keer zelfs, omdat ik nu op mezelf woon. Maar heb je dan niet als kind dan ontzettende onrust? Jawel, ergens wel. En ik ben altijd wel paniekerig geweest. En ik ben nog steeds paniekerig, zoals je weet. Maar ik denk niet dat het aan mij zoveel heeft gevreten als bij de rest, om het zo te zeggen. Dat moet ik wel... Je broertjes, zusjes. Ja. Ik denk dat... niet dat ze er echt last van gehad hebben, hè? Maar hoe leg ik dat uit? Ik weet niet. Ik denk dat zij er meer, omdat zij jonger zijn natuurlijk. En ik zet me daar wel wat makkelijker overheen. Wie is Fink eigenlijk? Ja, wie is Fink? Mensen kennen jou. Als je in ieder geval uit Katwijk komt en onze langer volgt, dan is Fink. Iedereen heeft een beeld bij Fink. Ik heb ook een beeld bij Fink, maar iedereen heeft een ander beeld bij Fink. Ja. Maar wie is Fink? Ik doe geen eens mijn best ervoor, hè, om me anders voor te doen bij anderen. Want ik ben, voor zover ik weet, altijd mezelf. Maar wie ik zelf ben, ik weet niet. Ik zie mezelf als een dwarrel, om het zo te zeggen. Ben jij echt een dwarrel of is het gewoon een act? Ben jij een act? Ik weet zeker dat als ik mezelf zou zijn, compleet, zou niemand naar mijn video's kijken. Want ik ben van mezelf heel traag. En althans niet heel traag, maar gewoon trager en rustiger. En ik denk dat de podcast Fink een beetje een act geweest is. Maar is de podcast Fink ook niet de Fink die op straat loopt? Dus zodra je deur uit bent? Ergens wel en ergens niet. Je past je aan op de situatie waar je bent. Denk ik. Is dat nodig? Vaak wel. Want omdat ik die video's gemaakt heb, verwachten mensen een bepaalde reactie van me, om het zo te zeggen, een bepaald beeld. En daar wil je toch wel altijd aan voldoen, ondanks dat het je helemaal niks interesseert. Wat als mensen zeggen dat jij, hoe jij bent op video's en hoe jij je gedraagt op social media, dat een eigen personage is die je zelf bedacht hebt? Als mensen dat zeggen, want voor mij zijn er ook een paar mensen die dat zeggen, wat vind je daarvan? Ik denk dat iedereen zijn eigen personage verzint. Jij gaat jezelf gedragen naar hetgeen wat jij het meest prettige vindt. Dus wat voor jou fijn en veilig voelt, dat is wie je bent. Voel jij je fijn en veilig dan in de personage die jij jezelf geschetst hebt? Ja, het houdt mensen op een bepaalde afstand. En ergens komen ze ook heel dichtbij, maar er zit een grensgebied tussen. En die grensgebied, dat vind ik heel fijn. Ja, ik heb last in mijn neus. Ja, het is te merken. Ik heb een soort van korstje in mijn neus. En dat doet pijn als ik hier druk. Doet dat echt fucking pijn. Ja, lachen. Het is echt heel naar. En ik wil ook gaan peuteren, maar ik kan nergens. Ik weet niet wat ik aan bereiken ben. Ja, ik weet het ook niet. Het is wel echt filmen zoals wij gedaan hebben elke keer.
Gewoon het gaat zeg maar elke keer ergens over. En dan gebeurt er weer iets randoms tussendoor. Ja, ik hou het gewoon het gesprek gewoon natuurlijk. Ik bedoel, het gebeurt nu. Ja, ja, dat bedoel ik. En het is niet dat het per se moet. Het komt ook niet nep over. Maar gewoon, ik bedoel meer... we waren een bepaalde aantrekkingskracht voor altijd random dingen. Mensen vonden jou vaak wel een beetje deprimerend en eigenlijk een beetje vermoeiend om te kijken. Echt? Ja, dat soort reacties krijg je wel. Ja. Vind je dat niet vervelend om dat over jezelf te horen? Nee, want dat is wel een beetje hoe ik ben. Niet echt deprimerend, maar gewoon... Ik weet dat ik heel vermoeiend en vervelend ben. En soms ben ik heel traag of praat ik veel te lang. Of dat soort dingen. Ja, dat je overgewicht hebt, dat hoef je niet te ontkennen. Hoe ga je daarmee om? Eerst heb je, zeg maar van... Ik leef in het ding van schelden doet geen pijn. Het zijn maar woorden. En iedereen mag roepen wat ze willen. Het interesseert me niet. Het gaat erom wat ik ervan vind. Wat vind jij ervan? Ja, tuurlijk is het ergens kut. Maar en ik weet dat ik er wat aan moet doen. Maar ergens is dat ook heel lastig. En waarom... kijk, voor de mensen ook die ons langer kennen. We hebben ooit een keer zo'n programma gedaan, Obesicat. Dat klopt. Een jaartje beuken. Is niet helemaal goed verlopen. Dat klopt. We zijn nu een jaar verder, als het niet langer is. Hoe kijk je daarop terug? Ik heb er heel hoop van geleerd. En er is een tijd geweest dat toen wij niet filmden, dat moet ik wel even zeggen, dat ik wel een aardig end ben afgevallen. En ik kan niet omgaan met persoonlijke prestaties. En daardoor is het allemaal weer misgegaan. Ja, hoe bedoel je dat? Hoe kan het misgaan? Verval ik weer een oude patroon omdat het raar gaat voelen. En dan moet je weer dingen, zeg maar van, althans. Daarover gesproken, ik zie vaak jou op Facebook nog. Uh-huh. Je zegt dat je vaak valt in oude patronen. Dat klopt. Momenteel deel jij op Facebook heel veel herinneringen. Past dat niet bij jouw opmerking die je nu plaatst? Ja, heel erg. Je plaatst bijna geen nieuwe dingen, alleen maar herinneringen. Ja, een beetje leven in hetgeen wat toen was. En dat is denk ik ook ergens ook weer een dingetje, maar ergens, ja... Bepaalt dat ook dus dat je dat afvallen wel moeilijk vindt? Ik bedoel, je beleeft altijd in het verleden. Ja, zeer zeker. Ik denk dat het is. Zeg maar, zo heb ik er zelf nog nooit over nagedacht. Maar nu jij dit zo zegt, klinkt het veel duidelijker dan wat ik zelf zou zeggen. En ik weet geen eens wat ik zelf zou zeggen. Ja, je mist podcast ook, et cetera? Zeer zeker. Zeer zeker de manier waarop wij filmden in het hele begin en zo. Niet echt het hele begin, maar toen we, hoe zeg je dat? Ja, groeiden met Mees en met Leen en toen we een groepje hadden. Om het zo. Wat heeft podcast jou gebracht? Heel veel plezier. Een bepaalde soort, ik wil niet bekendheid zeggen, maar gewoon meer van een bepaald soort... aanzien, laat ik het zo zeggen, bij mensen waarbij je dat normaal niet hebt. Gemeenteraad. Ja, wethouders. Ja, wethouders en mensen van bedrijven en zo. En noem het maar op. Het is heel erg veranderd op dat soort punten. Waarom heb jij nooit zelf wat met jouw bekendheid gedaan? En jouw plekken waar je vroeger nooit kwam of het aanzien wat je nooit hebt gehad, die heb je dus nu wel. Waarom pak je daar zelf niet in door en doe je iets? Ik weet niet. Het is zelf ben ik niet zo van dat geheel gebruiken op een bepaalde manier. Zoals je weet. Daar kom je door in het leven waar je wil komen. Ja, maar ik heb echt geen idee, Jeffrey. Eerlijk waar. Waar wil je komen in het leven? Ik wil gewoon blij zijn. Dat is het. Ik wil gelukkig zijn. Ja, maar gelukkig, ja, oké. Okay. Hoe word je gelukkig? Ja, dat weet ik niet. Gewoon doen wat ik wil. En ik weet niet wat ik wil. Dat is het. Ik zit continu in zo'n cyclus. In zo'n... Je bent 30, hè? Ja, dat klopt. Je mag toch op je 30ste ook wel niet weten wat je wil doen. Jij bent 33 en jij weet niet wat je wilt, Jeff. Oh, jawel. Nu wel? Ja, nee, ik weet wat ik wil, hoor. Wat wil jij, Jeffrey? Ja, wat ik wil? Ja, zeg maar van, vertel dan wat jij wil. Ja, maar er zit allemaal...
Dat staat allemaal geregistreerd in visieplannen, toekomstplannen die op papier staan, die geschreven zijn naar banken en naar de gemeente. Eigenlijk is mijn hele ding wat ik wil is mijn onderneming eigenlijk oké hebben en daarbij ook nog een leuk leven. Dus gewoon zeg maar op een ondernemende manier doen wat je wilt. Precies. Zoveel mogelijk plezier maken met je werk. Met het ondernemen dus. En dat is een heel breed. Maar als je dat helemaal wilt uitdiepen, dan moet je gewoon mijn ondernemingsplan lezen. Ja, dan moeten mensen dat maar doen, toch? Ja. Link in de bio. Link in de bio, ondernemersplan. Subsidieaanvraag 2020. Maar ik ben gediagnosticeerd. Ja, het komt moeilijk je bek uit. Wat heb je? Ik ben een autist. En ik heb, hoe zeg je dat? Ik ben hoogbegaafd, zeggen ze. En dat is het een beetje. Ik heb een hele waslijst, want ik ben ook depressief. Ik ben suïcidaal. Ben je nog steeds suïcidaal? Nee, ik heb geen gedachtes meer, maar het zit er wel. In de zin van, ze gebruiken het als ding, maar ik voel me niet meer zo. Dus je bent niet meer suïcidaal? Nee, maar het staat op het lijstje. Dat is meer wat ik bedoel. En het is niet meer van... Is dat lijstje dan niet handig om je achter te verschuilen om bepaalde dingen niet te hoeven te doen? Nee, want zo ben ik niet. Van de mensen waar ik in aanraking ben gekomen, van de hogere hand, die vinden het überhaupt prettig voor mij dat ik buiten kom. En jij weet dat ik helemaal niet goed ben in niets doen. In de zin van, ik kan niet thuis zitten, want dan raak ik helemaal gek. Dus ja, ik ben buiten, doe dingen. Leuk. Nou, nu podcast weggevallen is, wat doe je dan nu? Ik denk dat dat al een mooie richting is naar de afsluiting ongeveer. Wat ik nu doe? Ik doe nu niet veel. Helemaal op dat gebied doe ik helemaal niks. Dat is niet veel. Nee, precies. Komt dat door? Ja, door ons. Doordat we verjongd zijn en dat het allemaal geen plekje meer voor je heeft. Of in jouw beleven misschien. Hoe bedoel je? Nou ja, ik bedoel, sinds jij podcast niet meer doet, ben je eigenlijk er niet meer bij ons in de buurt. Mm-hmm. Is dat ook de reden dat, dat je dus nu niks meer doet? Ik denk een beetje. Want ik moet er nog steeds heel erg aan wennen hoor. Zeg maar van en ik vind, je weet dat ik heel graag kijk naar hun allemaal. Net zoals dat nieuwe kanaal wat je hebt, dat Pindawater. Ja. Dat vind ik briljant om te kijken. Alleen ik moest er eerst wel even aan wennen, omdat zeg maar, ik het heel anders gewend ben. Ja. En, maar nu kijk ik graag naar podcast. Ja, Pindawater, althans Geddy, komt ook bij podcast. Vanaf, hij zei het. Ja, zou ik vertellen. Het NRC Handelsblad gaat ons volgen. Ja, dat heb je verteld toen ik laatst op kantoor was. Ja. Die gaat met Geddy meelopen. Ja, en omdat hij vanuit je andere initiatief, de Zintuigfabriek, doorgestroomd is, toch? Ja, precies, ja. En dan de wethouder wordt dan ook nog geïnterviewd, et cetera. Dus. Vet. Maar wat je net al zei, ik zit soms bijna dagelijks soms denken van, misschien moet ik weer wat gaan doen. En dan niet per se voor podcast. Ik ben in mijn eigen gang een soort van sketch dinges aan het uitschrijven. Daar was ik toen al mee bezig, maar nooit wat meegedaan. En dat, ik weet niet, misschien gaat dat iets worden. Denk je dat je dat, dat je dat kon opzetten met hoe jij bent, om het zo te zeggen? Daar heb ik zo'n betwijfels over. Maar ik weet niet. Ik ga er mijn best als het zover is. En waar loop je als mens op vast bij dit soort dingen? De stap buiten de comfortzone. In de zin van, ik ben heel erg, als het voor mij herhaling krijgt, dan gaat het me vervelen. En dat weet je zelf ook als persoon zijnde. Dan mijn spanningsboog is ook maar voor zoveel weken actief en daarna daalt die heel erg in, zeg maar mijn concentratievermogen. En dat ik ben heel erg mijn best aan het doen om dat te veranderen. En het moet maar blijken of het allemaal lukt. Ben je nog iets kwijt? Aan wie?
Mag je zo bepalen. ik denk dat ik, dat ik gewoon zeg van mensen, blijf vooral jezelf. Doe aardig tegen elkaar. En... Nee, maak een type van jezelf. Ja. Ja, maar zeg maar van, jij bepaalt zelf wie je bent. Dus dan blijf je jezelf. Want dat kunnen anderen niet doen. Blijf vast aan je rol. Ja, nou, ik denk inderdaad, blijf vast allemaal aan je rol. Laat je niet van de wijs brengen. En doe gewoon wat je leuk vindt. En laat niemand anders vertellen dat dat niet kan. Want je kan gewoon alles maken. Je hebt het, wat je net zei, onze hele legacy van het begin is gewoon doen wat we willen. En we wisten geen eens wat we wilden doen of wat we gingen doen. Maar we deden het wel. En kijk wat je ermee bereikt. Dit. Uiteindelijk eindig je met Jeffrey op een stoel op strand. Ja, en daar eindig ik deze video ook mee. Bedankt voor het kijken. Laat ook even weten wat je er überhaupt van vond. Het is natuurlijk een lang geklets. Heel wat anders wat je gewend bent van ons. Eigenlijk zijn onze filmpjes altijd met muziekjes en met veel snijshotjes en allemaal dingetjes doorheen en zo. Normaal laat je mensen er ineens uitpraten. Dat is altijd... Dat vooral. Tik, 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 tik. Hele tijd. Nee, en dat is deze video gewoon niet. En ik ben benieuwd wat jullie ervan vonden. Mijn volgende gast is eigenlijk ook wel een bekende dan van podcast. Een nieuwe verslaggeefster, Paulien. En Paulien heeft laatst heel veel gezeik overheen gekregen. Omdat zij te intens was op de video. En daar gaan we even voor praten. Maar we gaan waarschijnlijk ook met haar flink de diepte in. Dus dat wordt de volgende. Een bijzonder verhaal. Ze heeft een heel bijzonder verhaal. Dus blijf zeker kijken naar de volgende podcast. Doe een duimpje. Etcetera. Doei. Hoe vond je het zelf gaan? Nou, ik vond het wel leuk eigenlijk. Ja, ik vond het ook wel lachen. Het is niet, zeg maar van, het is gewoon oprecht. Dat is zeg maar wat je, en dat is ook een beetje je streven toch? Gewoon, je stelt oprechte vragen en je krijgt oprechte antwoord. Ja. Leuk. Gaan we uitzetten.